rijden we nu mee met de eenheid Zeeland-West-Brabant op de A58 in Rilland. Surfjante Erik en Luc rijden bovenaan de afrit als zij plotseling een auto zien die van de weg is geraakt. Hier ligt iets ondersteboven. En inderdaad blijkt er een personenauto gekanteld in de berm te liggen. Automobilisten die het ongeluk hebben zien gebeuren, waaronder ook een toevallig passerende douanier, zijn nog gestopt om hulp te verlenen. Politie, goedenavond. Is iedereen eruit? Jo, niemand gewond? Hij is degene, de bestuurder. Goedendag. Nou, Brian is eraan. U bent er heel afgekomen. Ja, oor is kapot. Ja, oor is een beetje kapot. Ja, oor kapot. Altijd kapot. Ik zie daar die sporen in het gras. Hoe is het zo gebeurd? Een stuurfoutje gemaakt en ik was hem kwijt en hij lag daar. Op een rechte weg en dan een stuurfout. Ja. Ja. Zo noem ik het maar even. Ja. In principe is het zo, botsen is blazen. Ja. Mocht nou uitwijzen dat er drank in het spel is. Maar alles ligt in de auto en waar het in de auto nou ligt, ik kan niet weten. Ja, uw rijbewijs onder andere. Ja, rijbewijs, paspoort, pier van de auto. Ja. Inmiddels is er een collega gearriveerd om bij de bestuurder een blaastest af te nemen. Goedendag. Hallo. Pas op. Oh, helemaal, er staat de politie. Niet inblazen. Ja, het gaat ook mee. Ja, die winnaar. Hey, kijken. Bedankt. Ja. De lul! Heeft iets gedronken vandaag? Ja! Veel te veel! Dat gaan we vanzelf zien. Doi. Ja. Waar de lul? Dat is te veel, meneer. Inderdaad, want deze grapjas blaast op het voorselectieapparaat bijna 5 keer de maximaal toegestane hoeveelheid alcohol. Dan mogen we met ons mee. Heeft iets van de rijbewijs bij? Ligt in de auto. Die ligt erin. En die heb ik wel nodig. Dan gaan we even eruit halen. Zo. Heeft u nog ergens last van? Dat moet de ambulance even langskomen. Zijn oor hangt, het kraakbeen hangt eruit. Hier zo. Ja. Dus het is wel noodzaak dat daar even naar gekeken wordt. Ja, dat denk ik wel, hè. Ja, blijf maar af, hoor. Ja, kom een beetje bloed uit. Ja, nou, ik denk dat u het niet ziet. Maar ik weet wel zeker dat u het niet kan zien, maar... Hij heeft nog niet in zijn spiegel. Het ziet er niet heel fris uit. Maar ik denk dat u overgestoten hebt. Ik denk het ook. Waar ligt het in de auto? Was er een dashboardkastje of... Nee, het ligt ergens in de auto nog. Ik zie zo niks te liggen. Kiekeboe! Hoe komt het nou op zo'n doordeweekse dag? Ik heb een broertje gebracht vandaag. Wat heeft u? Een broertje dat niet onder mij komt. Ja. Ik heb vandaag weg moeten brengen. Oké. Okay. Hoe is het er zo gekomen? Dat is zo gekomen. Dus. Ja, ongeval of... Nee. Kanker. Oké, ja. Ik had iets van pakken op de buren. En godverdomme, we gaan een rondje rijden. Ja, dat doe ik wel meer. Ja, dat hadden we dus beter niet kunnen doen. Nee, maar dat doe ik wel meer. Ik kom hier dikwijls overheen gereden. Ja. En dan slaan ik hier weer linksaf. Tenminste, rechtsaf. Ja. En dan ga ik weer terug naar huis. Ja, ik alleen weg en ik was kwijt. En ik heb niks gedaan, ik heb een boel laten gaan. Inmiddels is ook de takeldienst gearriveerd om het wrak te bergen. Kom, we gaan vandaan naartoe. We zijn een beetje uit de gevarenzone. Ik ben niet goed, video. Is dat zo? Ja. Ik ben helemaal uitgereten. Oh, je moet eens weten. Ik heb 35 jaar vastgezeten. Dat ben je niet. En ik ben pas 62. Dat is de helft van je leven. Nu is de helft van je leven. Oh, wie hebt de vloeitjes bij? U mag niet meer roken, meneer. Oh, het is toch gek? Mijn linker buitenspiegel is kapot. Meneer, ik heb nu een linker rechter buitenspiegel nodig. Linker zelf? Ja, ja, ja. U gaat met ons mee naar het politiebureau Kruiningen. U gaat gewoon vrijwillig met ons mee. Ja, dat is geen probleem, hè? Oké. Ik wil in de boer. Dat gaan we niet doen. Maar hier heb je sleutels van je huis. En dan gaan we naar het bureau Kruiningen. En dan gaan we daar nog een keer laten blazen. En ik hoop voor je dat het meevalt. En dat heeft hij wonderwel goed aangevoeld. Want ook op het bureau bleek hij ernstig boven de alcohollimiet te blazen.
Dat betekent dat zijn rijbewijs is ingenomen en dat hij is aangemeld voor een educatieve maatregel alcohol.